Nederland heeft er een nieuwe radiozender bij. In navolging van Radio NL presenteerde Radio Rembrandt een nieuwe zender in het stadhuis te Leiden. Een initiatief van Bruno de Vos en radiolegende Ad Bouwman. De burgemeester van de Lakenstad reikte bij de feestelijke lancering een drietal onderscheidingen uit. Ik ben als burgemeester van onze mooie stad Leiden blij dat ik nota bene in het Rembrandtjaar en dan ook nog eens tijdens onze beroemde Lakenfeesten het genoegen heb in alle openbaarheid te mogen memoreren dat ons vaderland niet alleen in vroegere tijden grote kunstenaars heeft voortgebracht, maar dat het ook vandaag de dag nog steeds gebeurt. Vandaag wordt voor het eerst aan 3 artiesten van vaderlandse bodem een schilderij uitgereikt met de benaming Originele Rembrandt. Zij hebben dat verdiend door het feit dat zij originele, oorspronkelijke eigen muziek op CD hebben uitgebracht. Deze prijs is een initiatief van de Stichting Nederlandse Muziek en Radio Rembrandt. Zij zetten zich enorm in om muziek uit eigen land zo breed mogelijk te promoten. Vandaar dat ik u als eerste graag Walter Kroes naar voren wil roepen.